Dennis van der Ven, de opnames voor Smeres in Tilburg zijn gestart. En ja, even benieuwd naar de rol die jij daarin speelt. Ik speel Willem Niessen. Ik ben de leider van het hennepteam. En ik spoor de drugs op in Brabant. Voornamelijk in Tilburg. En ik krijg gaandeweg aflevering 1 iemand in mijn maag gesplitst. Theo Kamp, gespeeld door Jeroen van Koningsbrugge. En die speelt een soort cowboy-achtige man die in mijn team komt. En eigenlijk de boel redelijk verstoort. Waardoor ik, die in principe best wel zich aan de regels houdt, ineens af en toe langs de rails moet gaan lopen. Dat is een korte. Ja, dat lijkt wel eens een beetje vaker voor te komen in scenario's, hè? Daar weet ik niks van, nee. Tilburg, waarom Tilburg? Ik vind dat jullie straks met de regisseur ook gaan spreken, Jeroen ook gaan spreken, maar het basisidee was dat Tilburg een mooie, rauwe uitstraling heeft en dat de drugshandel en teelt welig tiert in deze contreien. Dus het was een mooie plek om en visueel een mooi plaatje te krijgen en om eens niet standaard weer in een grote stad te gaan staan als Amsterdam of zoiets in de Randstad, maar een ander gebied op te zoeken. Hoeveel afleveringen maken jullie hier in Tilburg? We maken er nu 10 om te beginnen. En we hopen natuurlijk dat er 140 worden. Maar goed, je moet ergens beginnen. Ja, ik hoor zelfs al dat er een beetje internationale aspiraties zijn. Dat er al een heel klein beetje naar België of naar het buitenland wordt gekeken. Ja, het grappige is, je weet natuurlijk, er is een schrijfteam dat hier aan werkt. En we weten natuurlijk nog niet wat er precies allemaal gaat gebeuren. Maar ik hoor zo in de wandelgangen het geroezemoes dat we in ieder geval voor het tweede seizoen eventueel over de grens zouden gaan. Beginnen in België natuurlijk. Dat is dan nog dichtbij. En dan, wie weet waar het heen gaat. Ja, ik hoorde dat er een goede voorbereiding is gedaan. Met echte politiemensen gesproken. Noem het maar op. Kun je daar iets over vertellen? De schrijvers zijn sowieso mee geweest met het hennepteam. Om echt te zien hoe zo'n plantage wordt opgerold. En hoe een huis wordt binnengegaan. En Jeroen en ik hebben met twee hoge meneren die eigenlijk het belangrijkste drugsonderzoek doen in Nederland. En ook hennepplantages oprollen. Hebben we een training gehad. Dus de hele dag meegelopen om drugs te herkennen. Om een container binnen te vallen, om booby traps te herkennen ook. En om te weten wat voor trucs mensen uithalen om hun plantage onvindbaar te maken. En welke trucs zijn dat? Nou ja, kijk, je hebt natuurlijk vrij veel lampen nodig. Dus het wordt vrij warm. En dat kunnen ze tegenwoordig met drones en warmtemetingen allemaal opsporen. Maar we hebben mensen gezien die een henneplantage onder hun buitenzwembad hadden. Waardoor als je er overheen zou vliegen, je gewoon denkt dat het warm water is. We hebben op een gegeven moment één kast gezien. Dat was een soort wijnkast. Tegen de muur. Daar zat één fles in met erom een koelmantel. En daarin bleek een afstandsbediening te zitten. En als je daarop drukte, klapte ineens die hele wand met wijn open. En daarachter zat al een stash. Ja, of mensen, want je gaat natuurlijk als je een huis binnengaat, denk je, dan zit het in de kelder. Dus dan zoek je een directe weg naar de kelder en daar is het dan niet te vinden. Toen bleek uiteindelijk dat op 3 hoog, via de schoorsteen moest je dan erin. En dan via een trap helemaal naar beneden. En dan kwam je onder die kelder nog een kelder tegen. Nou ja, dat soort dingen. Dat komt dus allemaal voor. Kun je nog iets meer over het scenario vertellen? Wat er precies allemaal gaat gebeuren? En ja, natuurlijk niet tot op de details, maar toch een beetje iets uitgebreider. Nou, ik wil in grote lijn wel verklappen dat ik dus inderdaad een agent ben die zich tamelijk aan de regels houdt. En die ook daardoor keurig om 5, 6 uur thuis is. Totdat Theo Kamp zich ermee gaat bemoeien. En dan langzaam ontspoort de trein. En raken we eigenlijk een hoop toestanden op in Tilburg die we ook zelf weer moeten gaan oplossen. Ik ga niet verklappen wat we allemaal gaan doen, maar de keurige Willem wordt gedwongen hier en daar dingen te doen waarvan je in het begin denkt, nee, dat. En ondertussen zie je dat Theo en Willem dusdanig tot elkaar veroordeeld zijn, dat ze ook met elkaar moeten gaan werken. Dus ook op zoek gaan naar hoe gaan deze twee mannen uiteindelijk de sleutel vinden tot een succesvolle onderneming. Ja, Jeroen van Koningsbrugge en Dennis van de Ven, die werken vaak samen. Dat klopt. Dat is de laatste 17 jaar al aan de hand en met veel plezier. En we hebben nu hiervoor nog een theatertour gedaan en toen nog een paar keer met de band opgetreden. En nu doen we dit weer. Het is vooral fijn dat we met z'n tweeën eigenlijk dat hebben georganiseerd voor onszelf. Wat je vanaf je 19 eigenlijk het liefste wil. En dan je niet alleen maar op één ding hoeft te richten. Maar dat je met z'n tweeën zo vrolijk door de muziek, door de theaters en door de sketches kunt bewegen. Ja, als ik in het crimi-segment kijk, en er is natuurlijk heel veel gepasseerd, Kojak, noem het maar op, een heel stuk blues, eigenlijk ontzettend veel series die we al over ons heen gekregen hebben of bekeken hebben kunnen in de afgelopen jaren. Wat is eigenlijk jouw favoriete? Wat zijn de voorbeelden voor deze serie mogelijk? Nou, echt een voorbeeld voor deze serie is Tatort geweest met Horst Szymanski.
Ik kom zelf uit Limburg en mijn moeder keek vroeger veel Duitse televisie. En met name als Horst Szymanski op tv was, dan had mijn moeder ook wat extra aandacht. Dat had ook iets rauws en iets grappigs. Die heb ik gewoon veel gezien. Ja, ik was een groot fan van Hill Street Blues. Dat vond ik zo'n fijne, goede sfeer, fijne muziek. Het zag er gewoon lekker uit. Ik weet niet als ik het nu terug zou zien of ik dat nog steeds vond. Oh, en Columbo trouwens, hè? Dat is ook schitterend. Ja, dat zijn ze toch wel. Nu jij net Kojak weer noemt, denk ik, oh ja, die had je ook nog. Ja, daar had ik eigenlijk ook nog wel heel veel mee. En Derek, maar dat mag je natuurlijk niet zeggen. Ja, dat is een beetje inderdaad uitgeraakt in de loop van de tijd. En als Jeroen en ik zeggen dat wij van Derek houden, dan gaan ze ook ons oorlogsverleden weer nazoeken. Oh nee, toen waren wij er nog niet. Nee. Nog even een afsluiter. Hoe gaat het hier op deze locatie? Want dit is bekend als de Kamer van Koophandel, het Koorpakhuis. Iedereen kent dat natuurlijk in de regio. Waarom deze locatie? Waarom is hiervoor gekozen? Ja, dat moet je trouwens aan. Het is grappig, want voor jou is het heel duidelijk dat dit de Kamer van Koophandel is. Voor mij is het nooit iets anders geweest nu dan ons politiebureau. Dus het voelt eigenlijk echt als onze eigen plek. Ik vind het ook heel vervelend dat hier andere mensen ineens rondlopen. Nee, dus ik ken het pand verder niet. Het is wel ook uitgekozen op het feit dat je filmisch gezien hier gewoon hele mooie shots kan draaien. Het is een interessant pand, visueel. Tenminste, dat is mij verteld. Dus ik moet het allemaal gaan terugzien straks. Maar het is een mooi pand wat dat betreft. Wanneer zien we terug op tv? Dit is te zien in maart. Kijk nu even aan maart, toch? Ik kijk naar een fictief iemand achter jou. Ja, maart. Nou, nu gaan we het zeker kijken. Ja, maart bij BNN. Waarschijnlijk Nederland 3. Allemaal kijken. Spannend. Bang! Wat? David Lammers, vandaag Smeres in Tilburg, wordt er weer opgezet, gefilmd, gedraaid. Ik ben toch even benieuwd, de films die jij tot nu toe hebt gedraaid en waarom nu deze crimi eigenlijk? Mijn eigen werk, ik heb een speelfilm gemaakt, Langer Licht. Die speelde zich helemaal af in Amsterdam-Noord, een wijk in Amsterdam-Noord. Dat is wel iets heel anders dan deze politie-serie. En ik heb daarna wel misdaad-series gedaan als Van God Los, de serie. En Belliger, het eerste seizoen. Dus daar ben ik afgelopen jaren mee bezig geweest. En nu dus politie-serie. Zit toch wel een beetje in de lijn dan? Wel van de afgelopen paar jaar, ja. Ja. En hoe kwam dit zo? Kwam dit zo op de route? Of hoe is het contact gekomen met BNN bijvoorbeeld? Plan om dit te gaan maken? Van God Los is ook voor BNN. Dus, en Smeres ook. En ik heb die televisie... Series ook met de producent Pupkin gedaan, die dit ook produceert. Dus die samenwerking die loopt al een aantal jaar. Dus, eigenlijk is die lijn wel logisch dan? Ja, we gaan door met goede programma's maken. Wat zijn de verwachtingen van deze serie, BNN-serie? Voor wie? Gewoon in het algemeen wat je misschien verwacht in het publiek, de indrukken zijn zo, wat je tegenkomt. Nou ja, ik denk dat een grappige en spannende... onderhoudende serie wordt. Dat verwacht ik. Ik heb deze serie nog niet gezien op de Nederlandse televisie. Het zijn wel eerder buddy-series gemaakt, maar dit is ook echt met een komisch duo, wat nu een serieuze rol gaat spelen. En daarin ook wel hun eigen grappen af en toe kwijt kunnen. Dus ik denk dat ze iets nieuws gaat opleveren. En als het goed is ook wel een sprankelende serie wordt. En waarom is er eigenlijk een beetje voor deze dit scenario gekozen met die rollen? Nou, het idee was een buddy-serie. Dus het gaat over twee agenten. En dan heb je zoals met andere buddy-films en zo, dan moeten twee mannen gaan samenwerken. En dat klikt in het begin niet, want ze zijn heel erg verschillend. En dan moeten ze leren samenwerken en dan... de misdaad te lijf gaan en hun eigen manier hoe ze dat gaan oplossen. Ja. Komt bekend voor een beetje, dit scenario? Ja, nee, dit is ook een heel bekend genre. Maar je hebt natuurlijk, alle genres die gaan natuurlijk uit van een aantal, bekende elementen, ingrediënten. En dan ga je daar weer op variëren. Dus we hebben nog nooit een buddy-serie in Tilburg gehad, volgens mij, bijvoorbeeld. Ja, dus, inderdaad. Je zegt het al, Tilburg. Hoe zijn jullie hier terechtgekomen? Waarom deze plaats? We begonnen met het idee, laten we iets doen met de hennepindustrie. En toen dan ga je al snel naar Zuid-Nederland. En toen keken wij en toen viel het ons oog eigenlijk op Tilburg. En zijn we hier gaan kijken. En ik vind het een hele filmische stad. En toen hebben we besloten om dan de hele serie ook hier, echt helemaal hier op te nemen. Dat je ook echt in de stad bent.
En die ook voelt en ziet. En ja, zo is dat ontstaan. En nou zitten we hier een half jaar. Een goede voorbereiding, goede betrokkenheid van de politie, hè? Nou, ik ben vorig jaar met de politie meegegaan. Kijken hoe zij hun werk doen en wat er allemaal langskomt. En dan krijg je ook een goede ideeën voor scènes. Voor unieke scènes en situaties en zo. Dus dat vind ik wel belangrijk om te researchen. Ja. Waarheid gebaseerd? Ja, en dan weer niet. En dan weer wel. En dan wisselt zich af. En dan krijg je als het goed is een goed verhaal. Ja. Nou, dat wordt spannend. Ja. We gaan het volgen. Oké. Bedankt voor je reactie. Oké.